We proberen ze wel uit te leggen hoe het in elkaar zit en de meesten hebben er wel begrip voor. Maar er zijn ook wel mensen die geen begrip hebben en die dan toch gaan met het risico van hoge boetes. En calculeren vaak de boete al in, want dan zijn ze nog goedkoper uit. Dus vandaar ook luxe verzuim. John van de Ven zit al meer dan 40 jaar in het basisonderwijs en 23 jaar in de directeursstoel. Nu leidt hij De Meulen en Nova Montessori in Venlo. Na al die jaren heeft hij werkelijk alle smoesjes wel voorbij horen komen. Ouders zijn daar steeds creatiever in. Soms snap ik het ook, want als je 1 of 2 dagen eerder kunt reizen, dan scheelt het gewoon een paar honderd euro. Je kunt het geld maar 1 keer uitgeven. Maar wettelijk gezien mag het gewoon niet. Wanneer een school vermoedt dat een leerling thuis blijft vanwege vakantie, wordt door de directie de leerplichtambtenaar van de gemeente ingeschakeld. Die controleert of een kind bijvoorbeeld echt ziek is of een andere geldige reden heeft om thuis te blijven. In veel gemeenten volgt vaak eerst een waarschuwing als een kind ongeoorloofd thuis is gebleven. Daarna volgt een proces verbaal met meestal een boete van €100 per kind per dag. Voor leerlingen betekent afwezigheid ook gemiste lessen. En voor docenten extra werk om die achterstanden weer bij te spijkeren. Er zijn er ook een heleboel die het gewoon echt nodig hebben. En waar die leerkracht achteraf weer moet proberen om een aantal zaken bij te spijkeren. Met alle gevolgen van dien dat dat extra aandacht vraagt die hij eigenlijk al niet heeft. Toch denkt de schooldirecteur dat er wel een oplossing is om dit probleem aan te pakken. Geef alle kinderen 2, 3 snipperdagen op jaarbasis buiten de schoolvakantie om. En hoe ze die inzetten, laat ze dat vooral zelf bepalen. Dan ben je van al het gedoe af. Maar daarbuiten is het ook gewoon klaar. En of ze dan een dagje naar de Efteling willen of een dagje eerder op vakantie, dat is prima, dat is dan de keuze. En het zorgt natuurlijk voor een beetje administratie, want je moet het wel bij gaan houden. Maar dat zou wel een oplossing zijn. In Venlo is deze week extra gewaarschuwd dat leerplichtambtenaren strenger controleren op luxeverzuim rondom de kerstvakantie.